In oktober 2018 vinden de volgende gemeenteraadsverkiezingen plaats. Maar ken jij nog de redenen waarom je stemde voor die ene kandidaat bij vorige verkiezingen? Ken je zijn naam nog? Ken je zijn programma nog? Weet je nog eigenlijk voor welke partij dat was? En ce qui me concerne aux dernières élections, j'avais 18 ans. Je me rappelle plus ou moins du candidat pour lequel j'ai voté. Par contre, en ce qui concernait son programme, je ne suis pas sûr de l'avoir un jour véritablement su. Et ce n'est pas parce que je ne m'intéresse pas à la politique ou je n'ai pas pris le temps de m'informer, tout simplement cette information de manière claire et comparable était assez difficile à trouver. In een representatieve democratie stem je voor mensen van wie wordt verwacht dat ze jou vertegenwoordigen. Je geeft hen een mandaat om in jouw naam beslissingen te nemen. Het is ook de bedoeling dat je na afloop van dit mandaat de waarde ervan kunt appreciëren. Dit betekent wel dat je op voorhand moet weten hoe deze personen ermee te werk zullen gaan. Je bent in België stemplichtig. Dit verklaart ook meteen waarom we in België een lagere absentiegraad tellen dan in andere Europese buurlanden. De vraag is echter hoeveel van de 80 à 85% kiezers die een stem uitbrachten bij vorige verkiezingen het op een geïnformeerde manier deden. Neem nu het voorbeeld van Frankrijk. In Frankrijk krijgen alle burgers een afgesloten omslag thuis met alle programma's van alle kandidaten naar aanloop van de presidentiële verkiezingen. Dit vergemakkelijkt natuurlijk de manier waarop burgers de programma's kunnen vergelijken. Hoe gebeurt het in België? In België hebben we natuurlijk heel veel affiches, pamfletten, ook steeds meer venijnige tweets, maar hierbij stopt het ook. C'est sur base de ce constat que l'aventure Make Your Own Choice, ou MYOC pour les intimes, est née. Nous sommes une dizaine de jeunes à avoir lancé une plateforme en ligne qui rassemblerait toute l'information pour que tu puisses voter de manière informée et éclairée. Concrètement, nous invitons tous les candidats à se créer un profil sur notre page. Sur leur profil, tu trouveras évidemment une photo d'eux, le numéro avec lequel ils se présentent sur leur liste, mais surtout les mesures qu'ils veulent mettre en place dans ta commune. Ensuite, les citoyens comme toi et moi pourront se rendre sur la plateforme pour consulter toute l'offre politique de leur commune. Maar met onze zoek- en vergelijkfunctie wordt het ook veel gemakkelijker om programma's te vergelijken met een oog op jouw prioriteiten. Zoeken kan je doen per kandidaat, per kieslijst of per thema. Deze thema's stemmen min of meer overeen met de gemeentelijke bevoegdheden. En als je je nog vragen stelt, bijvoorbeeld over hoe verkiezingen werken, wat is een kieslijst en over jouw gemeente en haar bevoegdheden, dan kan je ook altijd terecht op onze pedagogische tabbladen. Le projet Make Your Own Choice, c'est un projet pour redonner du sens à notre démocratie représentative. C'est pour redonner un sens au lien qui unit les citoyens et leurs représentants. Dans un système démocratique, il est essentiel que le citoyen puisse effectuer un contrôle sur son représentant. Mais celui-ci passe inévitablement par la connaissance de son programme. Daarom proberen we bij MYOC om de toegang tot informatie te vergemakkelijken. We hopen dat de burgers bij komende verkiezingen gaan stemmen op ideeën eerder dan op onbekende gezichten. We willen vermijden dat ze de facto op een bepaalde politieke kleur stemmen eerder dan op het gevoel dat ze echt vertegenwoordigd zullen worden. Eigenlijk hopen wij dat ze zullen stemmen uit overtuiging en niet uit verplichting.